Ondanks het feit dat hij slechts derde werd in Hallem, kreeg Crispijn Arians alsnog waardering en een huldiging voor het behalen van de wereldtitel verleden week in Oostende. Crispijn Arians, net gehuldigd. Niet vanwege je derde plaats hier in Hallem, niet vanwege je huwelijk gisteren, maar wel vanwege die wereldtitel nog stond. Die huldiging stond nog open. Vind je dat leuk dat dat gebeurt? Ja, dat is mooi dat er aandacht aan wordt gegeven. Dus dat wordt alleen maar gewaardeerd natuurlijk. Want heb je het idee dat die een beetje ondergesneeuwd is af en toe in Nederland, die wereldtitel? Nou, ik denk ja. Ja, natuurlijk, je leest wel wat dingen, maar de Nederlandse media qua kranten en zo, daar valt het allemaal best wel tegen, zeg maar. Is dat zo eigenlijk als je kijkt naar vorig jaar, de wereldtitel van Michel Mulder? Was een nieuwigheid? Begint het al te wennen dan of zo? Nou, dat denk ik niet, want volgens mij wint een wereldtitel volgens mij nooit. En zeker niet om als je ziet hoe moeilijk die te krijgen is op een WK. Want nu waren er ook gewoon hele goede rijders. Michel en Ronald waren ook gewoon goed. En dit wil niet zeggen als je denk ik één jaar een wereldtitel wint en volgend jaar weer wint. Dus het is heel moeilijk om hem uiteindelijk te krijgen. Maar dat er niet heel veel aandacht aan wordt besteed, dat is eigenlijk zonde. Want de sport verdient veel meer. Los van aandacht, media, huldigingen. Je staat hier gewoon wel in die regenboog, in dat regenboogpak moet ik zeggen. Dat heb je net gekregen, hè? Ja, dat heb ik net gekregen, dus dat voelt wel goed. Dat rijdt wel lekker, hoor. Sta je dan anders aan de start? Ja, natuurlijk. Dit is echt gaaf. Dit is echt een heel mooi pak. En het is heel mooi dat het binnen een week meteen klaar was. Dus dat hebben ze goed gedaan. Het is de eerste keer dat je het draagt, maar het skielerseizoen houdt op. Dus het is eigenlijk ook de laatste keer. Nou ja, volgend seizoen weer, als de eerste wedstrijden weer, dan kan ik hem weer aandoen. Maar voorlopig gaat hij heel even de kast in.